De dame die 40 jaar op de planken staat, het jubileumfeest in 2009. Corrie Konings, goedenavond Corrie. Ja, goedenavond. Inderdaad Corrie, het feest is ondertussen voorbij. Je hebt het gevierd in je geboortestad Breda. Hoe is het verlopen? Nou, het is fantastisch verlopen, want het waren we haken en ogen. We waren bang voor het weer ook. En om 6:30 regende het nog. En toen ik opging, scheen de zon. Dus we hebben het alles hebben meegehaald. Alles is perfect gelopen. We hadden fantastisch geluid, licht. En alles was geweldig gegaan. De mensen waren tevreden. Zelfs heel emotionele mensen zelfs. Omdat ik hele oude liedjes ook gezongen heb. En ja, het was eigenlijk uniek. Ontzettend veel fans. 4000 ongeveer? Ja, zoiets. Het was iets minder hoor, maar niet echt 4000. Maar rond de 3000 waren er zeker. En ja, het was een happening eigenlijk. Was het voor jou gemakkelijk om een repertoire samen te stellen uit die 40 jaar? Van de ene kant wel, van de andere kant dacht ik van hey, misschien moet ik dat liedje of dat liedje. Maar ik heb toch wel van toen Corrie en de Regels natuurlijk ook gezongen. Rozen die bloeien aan de Noordpool. En ik breng me nog eenmaal naar huis heb ik gedaan van mijn solo carrière. Jij weet toch wel wat liefde is. Dus toch ook allemaal oude liedjes heb ik gebracht. Liefde is. En, ja, en het nieuwe natuurlijk ook erbij. Hè? Mooi was die tijd. Dus alle hits moet je toch brengen. Dus ik heb geloof ik ongeveer 32 liedjes gezongen. Ja. Huilen is voor jou op te laat. Is de ooit langst genoteerde Nederlandstalige single in de hitparade? Ja, dat was die. 41 weken heeft hij in de top 40 gestaan. Ja. Dat kan me nu niet meer voorstellen, hè, Corrie? Nee, ik denk dat nu moeilijker zal zijn om er zo lang in te staan. Ik heb het nog een keer met Mooi was die tijd, heb ik 21 weken erin gestaan, maar daarna is het alleen maar minder. Ja, jammer dat je niet in de dingen staat van de Madame Tussaud, want ja, je had het gehoopt om daar toch ook een plaatje te veroveren met deze prestatie? Nou ja, ik vind eigenlijk dat toen Corrie en de Rekels daar al hadden moeten staan, vind ik. Omdat dat was toen ook een... we waren zo populair. Dus die vier mannen met mij hadden daar eigenlijk echt moeten staan. Dat zou het mooiste zijn geweest. Maar ja, wie weet wat niet is, kan nog komen natuurlijk. Ik heb ooit, hebben ze mij beloofd om een handdruk te geven. Ik zeg nee, ik zeg die wil ik niet. Ik zeg ik wil alles of niks. Hoe staat het momenteel met nieuw werk van jou? Ik heb een nieuwe single uit. 1000 keer heb ik aan jou gedacht. Een hele goede single wat goed bij mij past. En iedereen zegt ook van, hey, dat is van ouds. Ja, dus ik denk dat ik goed gehokt heb. Corrie, woon je in Nederland, Spanje? Of wat soms twijfelen we waar Corrie juist woont? Ik zit overal. Nee, ik zit natuurlijk ook in Spanje. En dan vlieg ik naar Nederland of naar België. Ik kom ook wel eens in Brussel aan. En dan doe ik gewoon mijn optredens. Die wil ik vol blijven houden. Misschien dan wel straks wel wat minder over een paar jaar. Maar ik probeer het nog zeker vol te houden, want ik vind het nog altijd leuk om te doen. Ja, stoppen zit er voorlopig nog niet in, hè? Nee, dat zit er absoluut niet in. En nu zijn we ook hetgeen in elkaar aan het zetten voor de DVD van het concert van mij, van het 40-jarig jubileum. Die gaat eind september uitkomen, dus daar zijn we ook heel druk mee. Om dat helemaal in goede banen te leiden, want ja, de muziek moet nagekeken worden. En dan gaat natuurlijk het beeld erbij. En dan als dat allemaal klaar is, dan komt dat in september uit. Ja, onze kijkers denken van ja, we zien Corrie niet meer, maar er is ook geen muziekprogramma in Vlaanderen. We moeten echt naar Nederland kijken. Ja, dat is eigenlijk heel jammer, hè? Want het zou het mooiste zijn dat hier in België toch ook een mooi programma was. Want Tien om te zien was altijd een heel mooi programma. En op BRT had je toch ook hele leuke programma's waar je of live kon zingen, of toch in ieder geval je liedje kon vertolken. Dat je toch kon laten horen dat je een nieuwe single uit hebt. Ja. En dat is wel jammer hoor, dat het zo weinig is. Bij ons heb je hebt hier natuurlijk ook vrije radio's en ook de televisie heb je hier zo, regionaal dan wel. En zo is dat bij ons ook, hè? Per provincie gaat dat ook tegenwoordig. Ja, je moet hebben wat je krijgen kan, want ja, voorlopig hier in Vlaanderen is heel weinig. Dat zou jammer zijn, dat moet een keer en om een keer komen, toch? Toekomstplannen, Corrie, buiten de DVD en de nieuwe single en zo, naar de komende jaren toe voor onze fans in Vlaanderen? Nou, ik moet je even verklappen, want ik heb natuurlijk op 19 juli mijn concert gegeven. En ik heb ook een boek uitgebracht, een biografisch boek. Dus daar staan natuurlijk dingen in van privé en daar staan een aantal dingen in van mijn carrière natuurlijk. Ja, 40 jaar is natuurlijk erg lang. Dus we hebben heel wat te vertellen, ja. Onze lezers vandaag allemaal konden daarin zien dat je abortus hebt moeten plegen. Dat was iets dat... Mensen echt niet wisten van jou, hè, Corrie? Nee, ik heb eigenlijk altijd alles verzwegen, omdat het is toch een soort privé, maar ik dacht, stel dat het nog uitkomt door de een of de ander, ik dacht, dan kan ik het beter zelf in mijn boek schrijven.
Anders had je een zoon van ongeveer 40 jaar, denk ik. Ja, dan had hij mij over naartoe kunnen rijden, ja. Eigenlijk wel, ja. Aan jouw kinderen, je hebt nog een zoon en een dochter. Ja, ik heb een zoon van bijna 16 en mijn dochter die is 22. Maar ik heb dat eigenlijk verteld, die abortus, om tegen jonge mensen te zeggen, kijk uit wat je doet voordat je een abortus zou plegen. Je was toen 16 jaar en in die tijd was dat een beetje... Absoluut, ik denk goed na daarover. En dat is meer een soort boodschap, dat ik het daarom in gezet heb. Ja. Je ouders waren gescheiden, dus je leefde toen bij je tante en onkel, geloof ik? En bij een tante en oom heb ik een aantal jaren gewoond, dus bijna 10 jaar. En toen ben ik naar Kamen gegaan en daarna ben ik getrouwd en ben ik België ingegaan, want ik heb 13 jaar in België gewoond. Ja. Ja, dat weten de mensen nog wel, hè? Ja, ik denk het wel. En je zoon en je dochter, dat is je grote geheim, je doen? Mijn kinderen zijn me alles. En ik vind namelijk, die zijn voor mij het belangrijkste en dat zal ook blijven ook. Ik denk dat elke moeder zo is. En heb je nog een wens of een droom? Want na 40 jaar, wat zou Corrie nog willen? Ik zou niet weten, je overvalt me. Ik zei laatst nog in Spanje, dan moest je achteruit in de zee lopen. Hè? En dan mocht je een wens doen. En ik ben achteruit in de zee gelopen en ik heb geen wens gedaan. Toen zeiden ze, oh, dan ben je toch een gelukkig mens, je hebt geen wensen. Je bent bezig met een nieuwe woning in Spanje? Ja, we zijn aan het bouwen daar. Ja, dus het zal eind van het jaar waarschijnlijk klaar zijn. Ik heb geen haast. Maar je komt ook met heel veel plezier altijd naar Vlaanderen terug? Absoluut, want ik heb eigenlijk al laatst gezegd, ik wil meer in Vlaanderen optreden. Want het is altijd een happening, het is altijd heel leuk, je wordt hier met respect behandeld. En het is natuurlijk omdat hier heel veel fans zitten van mij ook, dat ze vragen naar mij van, goh, waarom zit je nooit in België? Ik zei, daar gaan we voor zorgen. Ik zei, daar zullen we veranderingen gaan brengen. Ja, want al die jaren was je ontzettend veel hier in Vlaanderen. Ja, ik heb een jaar of 4 geleden, toen ik zelf mijn boekingen deed, toen was ik veel meer in België nog als dat ik nu zit. Dus we gaan proberen om daar toch een beetje verandering in te brengen, dat ik wat meer hier in België kom. Nog eens terug naar het boek, is dat ook in Vlaanderen verkrijgbaar? Ja, normaal zou dat in Vlaanderen verkrijgbaar moeten zijn, in alle boekhandels. Ik weet niet of ze dat besteld hebben, maar in ieder geval, het kan ook via de website kan het gedaan worden. Dus, en als ik in het land ben, dan heb ik altijd boeken bij me. Goed, Corrie, nog iets voor onze kijkers tot besluit? Goh, nou ik zou zeggen, blijf allemaal kijken, want het is gigantisch dat wij zo'n televisie hebben. Bedankt Corrie en heel veel succes. Graag gedaan. Adios, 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 adios.